A few moments later. Myself doing okay. Two 2,000 years later. Ik kan niet krijgen. Echt, je komt samen liggen zo doen. Ik krijg het. Kom de bal af, kom aan de kant. Alleen je komt zo. Kom, we staan zo. Ja, nou. Alleen los me uit. Zing ik. Wat draai je hier? Als ik het op plek doe, man. Hey man, ik ben hier dan af en aan, man. Hij is maar ook arm. Hij kan niet, zeker kan ook leren. Zeker kan ook leren. Hij is maar ook hier. Hij is heerlijk. Hij is heerlijk. Hij is heerlijk. Hij is een aap. Hij is heerlijk. Hij is heerlijk. Wat is allemaal? Maak schuld. Sorry. Yo, ayana, nuwa malakas na. Nou, terug betalen je man, man. Ja, die understand. Yo, pera niya, man. Hey, die was goed, ja. Je was no. Dat was gestuurd. Ook gepraat, dat was gestuurd. Ja, man, kijk hier. Echt gewoon niet. Nee, nog eens, deze was deze. Ja, dan we broken ons. Man, kijk hier, staan hier aan. Dat is een beetje. Andran, staan we onder aan. Andran, je raast op aan. Je neemt toch al 4 maanden moeten. Ik heb het voor jullie. Anders heb je heb je niet Pringles zien? Wat is Pringles? Ja, dat is super. Want je hebt die groot mens goed niet. En die is heerlijk. Gaan, die is heerlijk. Gaan, die is heerlijk. Gaan.